Joep, ja, dit is hier mijn allereerste vlog in Eindhoven. En, goh, ja, nee, ik heb er niet veel te vertellen op het moment. Maar ik zal maar gewoon eens een tour geven door mijn kot hier. Oh, hier is de keuken. Hier is de badkamer, douchen. En hier is de gemeenschappelijke kamer. Maar op dit moment ben ik alleen, dus ik zal mezelf maar aan moeten vergezellen met het vloggen. En hier is de slaapkamer, waar alle actie gaat gebeuren. Maar ja, zoals jullie nu kunnen zien, moet ik eens mijn kamer in orde brengen. Dus nu gaat er zo, ga ik rap even een timelapse proberen te maken. Hè? Mijn eerste probleem al. Dit is dus de enige ethernetpoort die ik op mijn kamer heb. Maar er is nergens een stopcontact in de buurt. Waardoor ik dus een heel lange internetkabel door mijn kamer moet trekken naar het dichtstbijzijnse stopcontact. Zodat ik wifi kan hebben. Yay! Net 3 uur gespendeerd om een internet in orde te brengen. Omdat om een van de redenen wou mijn wifi niet werken. En de oorzaak was... kabel stak er niet diep genoeg in. Ik kom in 3 uur terug. Het is toch al tamelijk laat nu. En ik heb ook wel honger. Dus nu ga ik jullie leren koken als een chef van een 5-ster restaurant. Stap 1 is de handjes wassen. Niet vergeten om zeep te gebruiken. Stap 2, gepakt een koolemmer, pot, gepakt een pot, gevuld het met water. Stap 3, je zet de pot op het water en doe het vuur aan. Fuck! Ja. Oké. Stap 4. Je pakt wat zout. En doe het in het water. Als het water aan het koken is, dan pak je de pan. En giet het in de noedel. Auw. Leg je terug, vuur uitzetten. Je pakt hier, ja, wat is het? Poeder? En nog kruiden, zou ik zo zeggen. Klinkt chic. Doe het erin. En dan laten we het deksel even toe voor 3 minuutjes. En nu moet je gewoon nog wat meer roeren. En klaar is Kees. Smakelijk eten. Zo, nou dat was een heel drukke dag. De hele tijd zitten uitpakken en tal van andere zaken moeten doen. Totaal niet kunnen stilzitten om even tot adem bij te komen. Dus ja, ik ben toch al tamelijk moe nu. En ja,
denk wel dat ik eens ga slapen, want ja, ik heb last van jetlag.